Het oudste, nog als zodanig in gebruik zijnde station van Nederland. Station Valkenburg. Het is 1845 wanneer de Aken-Maastrichtse spoorwegmaatschappij wordt opgericht. 2 jaar later werd er begonnen met de aanleg van een spoorlijn van Maastricht naar Aken via Valkenburg. In 1853 reed vervolgens de eerste trein over het tracé. Al snel werd de spoorlijn vanuit Maastricht doorgetrokken naar Hasselt, waardoor een spoorverbinding tussen Antwerpen en Keulen ontstond. Dit zorgde ervoor dat dit heuvelachtige gebied bereikbaar werd, wat de lokale economie kon stimuleren. Ook het transport van kolen zou per spoor gebeuren. In deze streek was namelijk grootschalige mijnbouw te vinden, met op veel plekken dergelijke opvallende schachtblokken. Het tot dan toe geïsoleerde stadje Valkenburg kreeg een eigen station. Dit werd ontworpen door Jacobus Enschede. Oorspronkelijk een losstaand middengebouwtje en aan weerszijden 2 aparte gebouwtjes. Na enkele tientallen jaren werden de bouwwerken tot één geheel samengevoegd in Engels neogotische stijl. Een romantisch aandoend stationsgebouw met arkeltorentjes met kantelen. Echt een soort kasteeltje. Er is gebruik gemaakt van mergelsteen dat veel in Zuid-Limburg voorkomt. En als je wat langer kijkt, zie je veel details in het gebouw. Zoals de reliëfs met wapenschilden van Valkenburg, Aken en Maastricht. En het gevleugelde wiel met bliksemstralen dat verwees naar de spoorwegen. Toen het gebouw werd ontworpen, is waarschijnlijk al rekening gehouden met de gewenste komst van toeristen. Het gebouw is net als veel andere gebouwen in de regio in middeleeuwse stijl gebouwd. Op een van de vleugels werd een uitzichtpunt over het Guldal ingericht. In het gebouw zat oorspronkelijk een stationshal met een plaatskaartenkantoor en een wachtkamer. Waarschijnlijk zijn de vleugels ook als extra wachtruimtes gebruikt vanwege de toename aan reizigers in het zomerseizoen. Later, in 1930, volgde wederom een uitbreiding van het gebouw. Ditmaal ontworpen door Siebold van Ravenstein, maar uitgevoerd in de stijl van het oorspronkelijke gebouw. Aan het perron staat nog een gebouw in dezelfde stijl. Vroeger was dit een goederenloods en fietsenstalling. Een tijd waren hier toiletten te vinden, maar nu lijkt het in gebruik te zijn als opslagruimte. De ontwikkeling van het spoor en het station zijn nauw verweven met de geschiedenis van het toerisme in Valkenburg. De komst van het station maakte het aantrekkelijk voor toeristen uit de hogere klasse om het pittoreske Guldal te bezoeken. De gezonde lucht en het natuurschoon trokken de bezoekers aan. Dit leidde zelfs tot de komst van de eerste VVV van Nederland. En om een voorbeeld te geven, voor de komst van het station telde Valkenburg 3 hotels, maar toen het spoor er eenmaal lag, waren er al snel 15 hotels te vinden. En dat aantal was in 1905 al verdubbeld naar 33. Tijdens en na de Tweede Wereldoorlog kende het toerisme een terugval. Maar in de jaren 50 en 60 wist men Valkenburg weer te vinden. Voornamelijk door de groeiende welvaart. Van de jaren 70 tot in de jaren 90 reed vanuit grote steden als Amsterdam en Den Haag zelfs de Valkenburg Express om toeristen in het zomerseizoen naar deze populaire bestemming te brengen. Maar in plaats van de hogere klasse had Valkenburg ook veel last van jongeren die een betaalbare vakantie wilden. Valkenburg kreeg een populair nachtleven en dat leidde tot veel overlast, vandalisme en vechtpartijen. Maar goed, ik dwaal af. Tegenwoordig is het weer leuk. Dus, waar was ik? Ja, het station. Plots zat er in de jaren 40 en 50 een ruimte voor douane en bagage in de westvleugel. We hebben niet kunnen achterhalen vanaf wanneer dit precies was. Maar het was vanwege het internationale karakter van de reizigers van en naar Valkenburg. Het perron was niet toegankelijk zonder perronkaart. Tot in 1964 deze faciliteiten opgeheven werden en het station vrij toegankelijk werd. In 1997 wordt het gebouw van binnen gemoderniseerd en komt er een servicebalie bij. In 2005 gebruiken de meeste reizigers de kaartautomaat en verliest het gebouw haar stationsfunctie. Het gebouw wordt verpacht tot 2009.
Daarna komt er 2 jaar lang een tentoonstelling in, maar sinds 2011 heeft het gebouw een horecafunctie. Het station zelf is al die tijd nog gewoon in gebruik als station. NS is hier al jaren niet meer te vinden. Je kunt hier nu op Arriva-treinen stappen, naar Maastricht, Kerkrade of Aken. De Zuid-Limburgse Stoomtreinmaatschappij exploiteerde tussen 2007 en 2016 stoomtreindiensten tussen Schin op Geul en Valkenburg. In 2016 werd deze dienst gestaakt vanwege een verbod door de Inspectie voor Transport, waardoor het voor onbepaalde tijd niet mogelijk was om op het spoor van ProRail te rijden. Toch is het de bedoeling om dit binnenkort weer op te starten. Het is een prachtig en uniek stationsgebouw. Zo uniek dat KLM het gebouw tegenwoordig uitgeeft als Delfts blauw huisje op intercontinentale vluchten. Een traditie die KLM al heeft sinds de jaren 50. En ook is het gebouwtje vertegenwoordigd in Madurodam. Over welk station zou jij een reportage willen zien? Laat het ons weten in de reacties en vergeet je ook niet te abonneren. Dan mis je geen enkel station met een verhaal.